Mijn man en ik hebben een restaurant. We bestaan over 5 dagen, 30 jaar. We hebben een jubileum te vieren. Kom toch vrienden drinken, pak een stoel en schuif aan. Neem de draad op van de oeroude verhalen. Weet je wat voor mij de avond onvergetelijk zal maken? Het is ook mijn jubileum. En dan wil ik al mijn kinderen bij me. Het is belangrijk voor ons dat we er allemaal zijn. Nee, het is belangrijk voor jou. Ik leef niet meer voor jou. Ze hebben ons de zaak uitgeschopt, weet je dat nog? Het is je moeder! Ik greep naar mijn buik. Toen ik viel. Jij gaat dingen weer met heel andere ogen zien als je gewoon weer bent opgeknapt. Ik ben zwanger, hè? Niet ziek. Je moet schudden, niet roeren. Ik word echt gek van die man. En die man, dat is mijn vader. Een paar dagen. Dan is het van ons. Mijn hart kan dat niet aan. Maar mijn hart kan dat niet aan. Er valt niets te zeggen. Het gaat goed met ons. Wij redden ons prima zonder jullie. Ik ga dood. Niemand weet het. En ik wil ook niet dat iemand het weet. Maar jij moet het weten. Mama wil dat ik er voor jullie ben. Maar ik weet niet zo goed hoe dat moet. Hij is niet slecht. Ik ben ook niet slecht. Maar dat klinkt je toch. Kom eens hier. Omarmen, omarmen. Jullie verdienen iemand die van je houdt. Zoals mama en ik van elkaar houden. Ik wil nog even de mooiste voor je zijn.